Galopaard aan de start van de nummers 2 en 3. Die liepen allebei vol op die vleugel. Dat zijn Edel de Vandel en Bosch. Uitgeschakeld nummer 2, galop nummer 2. En de paarden gaan op weg naar de bocht. De deelnemers die ietsje verder bij de vleugel weg waren, die zijn duidelijk beter weg. En Apache Jeloka heeft de leiding genomen. Apache Jeloka, aan de buitenkant komt Il Magnifico. Swarma en Verbeek gaan even met elkaar in conclaaf. En die laatste mag de leiding nu overnemen. Gaat hij op dit moment doen. De leiding wordt daar overgenomen door Il Magnifico. Tweede plaats is voor Apache Jeloka, die gelijk weer wisselt naar het tweede spoor. Kijken daar al even de staart van het veld, maar Jos gaat weer terug naar binnen. Derde ligt Baladin Williams en daarachter volgt dan als eerste paard aan de buitenkant paard van Rick Wester, en dat is Boss Dry. 11-2 de opening en dat is vrij fors. We hebben nog twee ronden te gaan. Leiding in handen van El Magnifico, die de laatste keer op Vincennes liep. Tweede plaats daarachter Apache Jeloka en de derde plek is voor Jaap Fix, onze eigenaar rijderkampioen met Baladin Williams. Daarachter de groen-witte kleuren. De groen-witte kleuren van in dit geval de 9, Kokomo. En daarachter volgt dan aan de relingzijde Gerrit de Jong met een paard uit de stal van Jean-Michel Bazier, die vandaag voor het eerst voor hem loopt, Danube de Beau. Zo gaan de paarden de rechte lijn overzijde in. En Swarma heeft het erg naar zijn zin. Hij vindt sowieso Wolfgang altijd erg gezellig. Maar als niemand hem aanvalt, is het nog steeds leuker. Daarachter volgt op plek 2, 18-2 de tussentijd, Apache Jeloka. En daarachter op de derde plaats Baladin Williams. Daarachter Kokomo, daarachter volgt op plek 5 Danube de Beau en dan een kleine gaatje naar Boss Dry. Daarachter de Davidson kleuren van Bandino Dupré, die vandaag voor het eerst in Nederland loopt. En die wordt nu aan de buitenkant aangepakt door Robin Bakker, die naar voren gaat met Eagle. Eagle begint op te schuiven, dat is de mede-favoriet, dus dat werd ook wel een beetje tijd. En achter Robin aan komt zijn neef, die gaat erachteraan met Amiral Danica, de 7, André Bakker. En zo komen de paarden in de rechte lijn voor de tribune. Tempo is er wel een beetje uit en dat is niet per ongeluk. Dat is een beproefde tactiek. Tim Swarma past hem hier toe met zijn leider en dat is El Magnifico. 17-7. Valt wel mee, tempo zit er nog aardig in, maar je ziet het niet aan deze paarden, want het gaat zo makkelijk. 17 lopen, daarachter Apache Jeloka. Dan komt aan de buitenzijde nu dichterbij Eagle. Eagle komt naast Baladin Williams. Aan de buitenkant gaat mee naar voren. En ook dat gaat hem vrij makkelijk af. Amiral Danica en daarachter aan de relingzijde Kokomo. Paarden gaan de rechte lijn overzijde weer in. En vooraan geen wijzigingen, ook geen druk op de leider. En ze zijn voor de laatste keer in de rechte lijn overzijde. Mooie loop heeft die Amiral Danica. Raumgreifend, zeggen ze in het Duits. Hij pakt heel veel meters met zijn voorbenen. En hij gaat nu ook een beetje versnellen. Dat was ook nodig, want Eagle aan de buitenkant kwam wel ietsje dichterbij. 17-4 de tussentijd. Daarachter aan de relingzijde ligt er heel mooi bij Apache Jeloka. Vierde plek daarachter is voor Baladin Williams. En zo gaan de paarden de laatste bocht in. Jos hoopt op een gaatje. Bakker hoopt op een versnelling. En die versnelling die komt er misschien wel niet aan. Uitgeschakeld nummer 7, galop. Uitgeschakeld nummer 3, galop. Eagle had even een moeilijk momentje die laatste bocht, maar die pakt het bit nu weer aardig op. En zo komen ze de laatste bocht nu door. Mooi om de paaltjes heen en de leiding is in handen voor Il Magnifico. Jos die hoopt op ruimte en die ruimte komt er nu, want die wordt daar half gemaakt door Bakker. Daar komt Apache Jeloka aan. Nu heeft hij de ruimte 1. gekregen. En als je Jos laat rijden tegen Tim Swarma, dan zou je zeggen dat wint Jos 9 van de 10 keer. Maar Swarma verdedigt zich met hand en tand en blijft overeind. Winnaar is El Magnifico, tweede plaats Apache Jeloka, derde Kokomo, 15-3 voor de winnaar.